Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Oh jongens, wat hebben we een geluk dat wij weer met de strijkers kunnen zetten. Karma. Ja, nee, we kregen goeie karma. Dat voor hij mij karma toch? Goeie Jongens. carnaval. Welkom weer bij Maastricht Geteertje. Ja, voor we beginnen, heb je er zin in? Ja, tuurlijk. Ik ben echt reuze benieuwd wat we gaan doen. We gaan het hebben over geluk en karma en alles wat ermee te maken Toen was heeft. geluk Beetje heel zweverig. gewoon. Zullen we meteen met het briefje beginnen? Ja. Denk je dat karma bestaat? Geloof je daarin, in karma? Ja, het is niet zo als die gaat wat niet maken voor, dus tot ze dan bedkamer om degene zijn, daar geloof ik niet in. Nee? Maar er komt natuurlijk wel eens een keer op de koffie met links en rechts met dingen. Maar of dat dan in de sterren staat geschreven, ja, dat geloof ik niet in. Maar ik heb het dan niet in situaties, boesten ik in het wringenbis of zo's in balans, tot ze dan weer aan de peurtjes opent qua situaties. Tot ze... Ja, Snap je wat je ja, ik bedoelt? snap niet wat je bedoelt. Maar besteedt tot aan... dag. Besteedt aan bedkamer of besteedt echt tot ze de kindjes geluk hebben. Sommige lui, die hebben het geluk aan een kont hangen met alles. Die hoeven maar een keer een shit te laten. En Ja, en dan blijft het in de dampoe. broek. En een dampoe. nee, maar de dampoe. Nee, maar en dan Dat ze niet hoeven te rennen naar de hotelkamer. ja, Ja. precies. Nee, maar sommige lui hoeven maar een shit te laten en die hebben letterlijk dat uitvergoed tot en met van goh, wat er dit gedaan heeft. En dan hebben ze ook bad karma. Ik denk, als ze altijd geluk hebben, of dat hebben ze een keer, dan zit ik ook wel een keer gaat tegen, toch? Ik heb me veel altijd. Ik heb een beetje niet dat geluk aan mijn kont te hangen. Maar zeg maar, ik heb misschien 5 jaar op een scooter wat opgevoerd was. Van, hey, ik heb in een landelijk op zaal gezeten. Op de heer Pen had niks aan de hand. Mijn zus had haar rijbewijs. Die vroeg eindelijk in een scooter. Politie, rollerbank, scooter afgepakt, vuur moeten komen. Alles. Snap je een beetje wat ik bedoel? En zie je dat altijd al tot het dan, tot zus getrapeerd werd en tot ik dan weer... Dus Ja. ik snap wel een beetje wat ze bedoelt. Maar zo. sommige lui hebben natuurlijk wel dikke pech in het leven, ja, maar ik vind het lastig om daar even te zeggen eigenlijk. Ja, ik vind het ook een heel lastig Ja. onderwerp, Ja. zeg maar. Want de kind natuurlijk wel geluk hebben in dingen wat ze deed. Tuurlijk, iedereen heeft wel een keer... Heb je wel eens echt geluk gehad dat ze denkt van, oh kut, nu heb ik geluk gehad. Is dat nou maar een seconde later of gaat of is dat wat gebeurt? Dan ik wacht heb je me echt inderdaad een even zaak. geluk gesproken. Ik kan me nog wel een keer herinneren. Toen waren we in Spanje op vakantie en het was met een groepje, ik was echt nog maar een kind. En was met een groepje jongens, ging ze daar een beetje ravotten s'avonds. Als de ouders in de eetzaal zat, ik nummer even gehad. En de liep over het dak van het hotel. Daar kostte dan opkomen. Dat was 's middags kostte daar dan ook een rooftop zwembad. Maar dat was 's avonds touw. Er liep een voor mij uit en die struikelt over een ketting. En dan kost je een zus op die vasthouden. En ze hadden gewoon 13 etages om niet geflikkerd. Gek. Dacht ik, als hij daar had gelopen... Dat was hem niet gevallen. Ik was hem niet gevallen, 100%. Dus ja, heb ze dan geluk. Ja, toevallig, dus, ja, dan heb je geluk gehad op dat moment, ja. Ja, dat geluk heb ik dan niet gehad. Ik ben vroeger van de zoldertrap afgevallen met een vuurkop op zo'n puilkoon aan een trap. Kent ze dat? Echt hoor? Ja, Zo'n precies, zijn nog een beetje wat zo. een leuning was, maar dan hebben ze het afgezegd. Ja, goed, met zo'n hubs dan zeg maar dat zo'n lichtloop en Ja, ja, onder ja. zo'n puilke. Ja. En mijn man was op zolder. En die zag me in de spiegel, zeg maar, komen of ze gaat. En toen waren we iemand de haar aan het doen op zolder. En ik had een paraplu of gaat, wou ik met naar boven lopen. En toen ben ik zeg maar boven met die paraplu blijven hangen. En Toen, toen hem licht gevallen. En toen dacht ik, hey, dat is echt zo'n bult. En toen zijn ze naar het ziekenhuis gegaan. En toen moesten ze dat openmaken. oh, En toen hebben ze mijn papa nog even kunnen oprapen. Want deze neef in het ding. ja, is die, En ik ben eindelijk van de trap gevallen dat ze mijn mam vroeg of ze me apart mochten metnemen. Dus ze dachten dat ik toes oh echt? wordt doorgelaten. Ik was eigenlijk aan bon en blauw. En dat ik zo verkeerd gevallen was. En ik hoor mijn mam nog zeggen dat ze zag van... Ja, dan moest ik die apart metgeven. Dan ging ze me gaan onderzoeken en vragen natuurlijk van wat Ja. er gebeurd was. Ja goed, ik was gewoon oprecht van de trap gevallen. Ja, oké. Maar, ja. nee, maar ja, dus dat. Ja, Ja. zeg. En dat kunnen ze tegenwoordig eigenlijk niet meer. Maar bad karma, ik denk wel, als de moedwillig en zo'n keer iemand gaat aandees, dan is het voor degene natuurlijk, als het een keer misgaat, is het wel lekker om te denken van, haha, Daar heb nu ze. is die Ja, niet. maar dat heb ik gewoon met voetballen. Weet je wel, als ik dan een wedstrijd aan voetballen ben, ik heb altijd, zeg maar, of niet altijd, maar vaker, en dat is recent nog een keer voorgekomen, ik denk een half jaar geleden of zo,
dat een gast met de hele tijd aan het irriteren was. En toen dacht ik wel, ik heb dich dadelijk. Weet je wel. En dat zag ik ook heel op. Zeg ik, wacht maar, ik pak dich dadelijk. En toen zag ik, dit, dat, wat zal. En op een gegeven moment hoefde niks te doen. Toen moesten ze pumpje horen, want ik kreeg geen log meer. En toen dacht ik, Hoppakee. dus ik heb niks gedaan. Niet dat Moet pumpje ik niks afgepakt, doen. weggegooid. precies. Nee, maar weet je, dan denk ik wel, ja, karma is een bitch. Weet je Ja, wel, dat precies. denk ik dan wel. Dan denk ik van, ja, weet je, Je ik kunt ben ze totaal geluk niet van afdwingen. Geluk. Zoals ze dat kunnen afdwingen. Of is geluk echt geluk wat je helemaal geen invloed op hebt? Ik denk als ze op een gegeven moment natuurlijk in een situatie zit dat ze het geluk aan de kont op ze hangen, dat ze ook wel weten van, ja, als je nu dit of dat dan zal het Maar het wel ligt al in doen. wat voor een situatie. Je zegt naar het casino Ja. en dan winst daar een paar duizend euro. Ja, is dat geluk of heb je gewoon heel veel geld erin gedaan? Ja, of als ze die keuze niet had gemaakt om naar het casino te gaan, had ze sowieso niks gewonnen. Dus hebben ze het dan afgedwongen of ze... Ja, Ja, daarom. Ik vind het altijd lastig. Ja, geluk. Goh, ja, daar hebben ze aan de ene kant, dan heb ik geluk gehad. Dat ik... ik ben nog een keer... Ik ben waar gaan werken en ik moest naar huis. En toen gingen we geloof ik naar Thailand. En ik had er echt zo'n zin in. En toen werkte ik nog in de horeca. En dat was eigenlijk altijd keil knallen. En midden in de zomer. En elend. En gaas geven. En ik was zo blij dat ik klaar was. Ik in de auto gesprongen. Naar huis gereden. En dat was op de Rijksweg in Rekem. Naar Maastricht. En toen begon het keil te regenen. En ik was geloof ik of ga dan met een telefoon doen. Of het was zo greet te haal. En zo super aan het regenen. En toen rijd ik in een slip, omdat ik moest remmen voor me. Tot iemand remde voor me. Moest ik ook remmen. En ik raakte in een slip. Toen ben ik weet niet wie het gebeurde. Maar ik belandde gewoon zonder tot dat gat was. Aan de zijkant van de weg. En toen dacht ik, bah. Ja. Dan heb ik geluk gehad. Ik had gewoon niet op vakantie kunnen gaan als hij het gebeuren was geweest. Mm. Dan denk ik wel van ja... Dan hebben ze het misschien toch verdiend om niet hij in de prak gereden te worden of gaat. Ja, het is nou wat ze zegt. Hè. Het geluk hebben dat er gaat niet gebeuren is. Of het geluk hebben dat je dus wel gaat. Ja. Ik denk dat ze dikste geluk hebben, dat het gaat niet gebeuren dus. Ja, Ja. dat denk ik wel. Ja. Of tot zich geluk hebt, tot bij de andere gaat niet geluk is. Nu gaan jullie echt niet, hè? Ja. Snap je het nog? Nee, ik snap ja. het niet. Maar Beste pak- pak kiekers. dat in stelling. Ja. Beste kiekers. Ja. Deze gaat van Marvin. Geld maakt gelukkig. Nee, flauwekul, jongens. Nee, jongens. Nee, flauwekul. Geld Nee, maakt oprecht. niet gelukkig. Maar gelukkig. Nee, en dan die 27 weken lang 3 DJ-sets op een dag. Ja. Ja, ja. En Maakt dan- geld nu gelukkig. We hadden trouwens... Maar Zet ik er weet- echt op dat Nee. briefje. Ja, ja. Nee, maar geld maakt niet gelukkig, maar het is wel makkelijk als het hubs, toch? Ja, oké. Ik heb een strategie daarvoor. En ik weet niet of dat klopt. Maar ik vind tot een bepaald niveau maakt geld gelukkig. Tot ze eigenlijk alles kunnen doen wat ze wil. Het kan altijd op aan rare dingen. Maar als die gewoon op vakantie kunt gewoon Winnie of Boenato boezen wil. Je kunt lekker gewoon eten. Je kunt zich kopen wat ze wil stoes. Als een tv kapot is en naar je tv. Dan kun je gewoon leven. Maar alles daarboven maakt niet meer gelukkig, denk ik. Nee, maar weet je, het is inderdaad een beetje het beide. Hè. Maar het ligt er al wat ze nu die gips. Ja, Of- ja maar ook om die heen. Kijk, die kan wel geld hebben, maar als ze daar omheen minder gelukkig is of minder Ja. geluk hebt, of weet je, als ze vrienden om die heen hebt, kijk, er zijn nog lui misschien die heel veel geld hebben, En die zien kraag. maar niet eens echte vrienden Of hebben, die zien kraag. Ja. of krank zien. Maar dus geen geld maakt wel ongelukkig. Nou, maar nee, hier maar zo- ik denk- maar maar ik als denk- die soms zus, hè, als een dakloze zus en die is zo tevreden met het leven wat dat heet, dan maak je altijd niet gelukkig. Nee. Maar die heet toch bij aan niemand. Dus het is een beetje... Ja. Als Nee, je nog om geen je vaste heen last, kijkt- Ja, nee, vaste nee, maar dan... last. Nee, maar ik denk, Maar hier aan de ik andere denk, kant, ik denk hè. niet dat per se geld gelukkig maakt, maar het maakt het allemaal wel een stukje gemakkelijker. Ja. Dat is het vooral. Maar dan nog, kijk, weet je, ik vind het dit, zeg maar, met vrienden, hè, als ik kijk naar af op een weekend, lekker uit op het terras, dat maakt me gelukkig. Mhm. En dat ze dat kinds doen door bepaalde dingen of bepaalde dingen. Kijk, en dat hoeft echt niet met geld te maken gelukkig. Dat heeft niks mee te maken. Ik bedoel, ik denk dat we allemaal heel genoeg werken om dat te kunnen doen. Ja. En als ze dan wel eens in een stoon met geef eten uit bij en ik geef die een blik tomatensop, dan denkt hij liever van ja, ik ga liever geld gehad. Ja. Weet je, dus dat is ook altijd een beetje dubbel met ja, maak dat gelukkig. Dus weet je, en laten we eerlijk zien in de huidige tijd. Ja, er moest alles dubbel zoveel neerleggen. Als je kijkt, we waren een Center Park lid
Maar dan zit ja, we doen even heikookmissies, want we komen daar aan en voor 's middags gaan Dat moest je dus eten. niets doen. Hè? Nee, dat moest je niets doen. Nee, joh. Ja, ja. Kijk, dus ik ook naar de kinderen. Ik zeg, hij is het bunnetje. Ik zeg, wat hij allemaal lik, hè? Of allemaal. Wat hij lik, hè? Ik zeg, loer wat dat kost. Wat gewoon €65. Ik zeg, maar iedere grummel wordt opgegeten. Ieder duurtje wordt leeggezogen. En iedere... Nee, maar dat is eigenlijk Zij zat tegen een belachelijk, les. hè. Ja, Dat tuurtje wel leeg is ook. Ja, met dat velk, hè? Je kunt ze dan ruiken. Nee, maar weet je, maar dat is wel echt heavy, hè? Wat dat allemaal kost. Op de laatste druppel. Ja, met dat leeggezogen. Ja, ja. Dat is ook niet vakantie. Ja. Ja, het is toch geluk hebben af en toe. Ja. Nee, maar weet je, dat zien we al dingen aan. Weet je, er zijn zoveel dingen die gelukkig kunnen maken of gelukkig maken in het leven. En dat hoeft niet eens vuil te zien. Nee, maar was ze zeker lekker op een terrasje zitten in het zonnetje. Is voor mij ook heel veel weer, natuurlijk. Ja. Weet je wat ik wel soms vervelend vind? En dat is inherent aan het leven natuurlijk. Soms zit ze in een periode dat eigenlijk alles prima gaat. En dan ben ze zich toch nog aan het storen aan eigenlijk onbenullige dingen. Dus soms hebben ze, en dat hoop ik niet, hè, gaat ergens nuttig om zeg maar echt te kunnen waarderen wat ze wel hebben. Snap je een beetje wat ik bedoel? Natuurlijk. Ja, maar weet je, en dat hoeft niet eens bij zichzelf te zien. Maar, Nou, maar bijvoorbeeld bij ons, hè, want Lino is best pittig. Ja. Wij kinderen zien misschien altijd wel pittig. Maar dan denk ze soms, boah, maar geen die- hele vakantie ja, zeggen. maar dan ligt ze om 7 uur in bed. En dan staat om 7 uur op. Maar eigenlijk moest ze gewoon eens 2 nachten niet kunnen slapen. Of een week niet kunnen slapen. Dan kan ze dat dan dankzij God op zijn knieën Ja. dat het wel zo is. Ja. Maar dan heb ze dan bij gebrek aan negatieve dingen gestig storen aan als ze wakker is. God, mijn haar is druk. Of iets verdachts en daar niet. Maar sliep de mensen, al dat zijn dutjes en het. En snap ze, dat is Dat gezond. is gezond, ja, dat verhaal. Maar dat wil Ja, eerst dat altijd. ken ik wel, joh, dat ken ik 100%. En de rest irriteren, ja. Ja, maar Met dat zijn heb ik nergens toen op. zeggen. Recent vertelde jij het ook al nog, hè? Hey, mijn uitzij achter mij, die gaat dan mijn kleerkast in. En ik denk, oh, dat is een leuke broek. Oh, dat is een leuke trui. Oh, een vest. Of dit. En dat irriteert me. En dat is ook gemeend geïrriteerd. Maar aan de andere kant denk ik, ja, dat sowieso maak ik dat druk om. Want het gaat maar om... Nu werd er wel tot het maag. Ja. Nee, dat heb ik niet gezegd. Kijk, het is dat Melissa dan tegen mij zegt van, ja, weet je, best Oei, ja. beter dat een kleier aan kan. Ja, of ja, dan waardeert dat een kleier, of vindt er het leuk, Ja. of schoen. Of, weet je, dan zie je ook dik zo van, ja, mijn pap, dat kan ze eigenlijk niet aan. Skinny jeans, kan enemy. En dan mogen ze weggooien. Ja. Maar goed, weet je, dat zien we al dingen. Ja. Nee, we wezen van, maar dat wat ze zegt, hè, geluk, karma. Ja, en weet je, de gesten laten zien als ik degene gaat gebeuren, dat ze denken, poeh. Ze zien er wel uit die was ze bad karma towins in hun leven. Ja. Ja, die zal er altijd zien. Nou, soms, en dat is meestal als de lui die gaat onrecht hebben aangedaan, Ja. die lui gunsten eigenlijk gewoon helemaal niks meer. Nou, weet je wat het is? Heel stom. We waren weekend in Oostende daar en we waren in Brugge. Daar ben ik dus met Mees geweest. Daar hebben ze een museum of een hoe noemen ze dat? Van de doodstraf. Van al die dingen wat ze uitgedaan Marteling en hebben. zo. Maar jong. En toch gun ik sommige lui die De echt stol. die echt het hebben uitgesproken. En echt, weet je wat dat ik denk van, weet je, lui die moord gepleegd Ja, hebben, zo'n precies. ding. Zo en moet gewoon. Zo'n Dutroux zo. Ja, Dat weet is je, wel goed wieso moeten zo'n lui, niet verkeerd bedoeld, maar wieso moeten die zo lang ergens gaan zitten? Mm. Dat is verdomme een van het leven beroofd, of een kind, of wat dan ook. Weet je, ja, ik vind het altijd heel lastig, maar dan loop ik daar. En er waren echt gruwelijke dingen bij, weet je, dan denk ik, hoeft misschien al wel niet. Ja. Wat in de middeleeuwen en zo allemaal gebeurde, wat ze allemaal deden. Maar sommige dingen, ja, ik Ja, maar weet zet niet. ze dan ieder lui een bad karma towins of zet ze ieder lui alle geluk van de wereld towinsen? Ja, ik wens wel eerder gewoon Ja. een vuil geluk. Nee, maar ja, maar dat is toch altijd? Ja, bij mij, als ik naar mezelf doe, dan zien maar echt enkele, en dan kan ik makkelijk op een hand tellen, boeg echt denk van, dat mag echt wel even Het is, ja. met En gebeuren, een zeg hele maar, zo. erg, maar ja. Maar ja. Nee, maar dat en de rest geniet ik ook oprecht als lui het gehoord hebben of gaat Zeker. winnen. Ik ken ook echt... ik ben helemaal niet zo aangelegd zo, hè. Dus ik ben er niet zo gevoelig voor als iemand alle geluk van de wereld heeft. En ik vind het ook fijn om te zien bij iemand. Maar er zien echt lui die wat soms het licht in de ogen gunnen. Mhm. Dat stieg gaat deze of kinds Hup. wat schijnbaar niet... Ja, je weet wat ik bedoel te zeggen, hè? Tot ze dan luidig anders
bloeren en dan dicht waarschijnlijk in de bedkamer toe wensen. Toen is eigenlijk helemaal niks verkeerds is, hè. Snap je dat bedoel ik? En maar goed dat niet gunnen of zo. Maar Ja. ik moet zeggen, ja, dat meen ik echt. Ik vond dat iets schoenen wie Michel Vreuger, hè, toen er alleen maar draaien inderdaad. Ja, we hadden natuurlijk jong kinderen. Dat Michel altijd wel aan het zag van, ja, als je zoiets stichtje hebt, dat vind ik wel echt fijn. En het vind ik leuk om te zien. De kinderen en vrouwen en dat. En dan vind ik het chic dat Heer nu eigenlijk gewoon hetzelfde deed. Want hij had 2 kids. Ja, dan denk ik, dat vind ik Maar top. tot er ook uitspreekt, dat is Ja, natuurlijk wel leuk. precies. Ja, dat is een front voor, hè. Maar dat is het wel. Ja. Maar dat vond ik altijd zoen. Wat ze dan zei was tegen Melissa van, ja, Michel zei dat. Dat zal, ja, dan nu doet ze dat terug. En dan denk ik, ja, dat is toch genieten. En ja, dat is voor zo hier wij zitten. En dingen als we om eens heen kijken. Dat moet je gewoon Dat we goed allemaal gewoon... en Wat vooral doen een, wat wat we een leuk vinden. emotioneel einde. Ik ga bijna ervan janken. Hebben we daar Ja, onderling? Ja. Nee. Ja. Nee, maar dat is gewoon top. Toch? Oh, Kom ik daar aan. Oh, handjes. lekker, man. Nee, maar dat is gewoon, ja. Dat is... Ja, oh, nee, Te laat. Yes. Goed. nee, maar toch, dat is om even zo een beetje in vol liefde en zo af te sleten. Ik denk dat het meeste geluk is gewoon tot ze gezond Alles is wordt en op dan de laatste lunch. drop opgezogen. Dat Ja. is wat voor deze Alles podcast wordt- onthouden. Wacht, zeg het nog een keer. Alles wordt tot De laatste druppel opgezogen. Zo. Toch? Dat wordt die... dit is de hak toe aan de streek. Ja. De laatste druppel. Alles uit de tuut zonder dat hij in het zuid. Allee. Allee. Allee? Oh ja.